Het weer heet die 4 juni en daarom vonden een soort deelnemers de slachtenmarathon dit jaar zwier. Collega Miranda Wurkman, ja, doe hast hem ook aan. Zullen we eerst even zien? Ja. Ja, alle omstandigheden die binnen onwijzig om daar een mooie dag van te maken. Hier verrint het al hier goed. Hoe is het met de voet, Missa? Dat is net slim. Op en af. Het is een hele goede sfeer. Nou, ik ben de nacht, dus ik vermoord iedereen. Ik hier in Hydaat even een dipke. Erik Negenman, de nieuwe winnaar van de Slachtenmarathon. Dus krijg ik echt een heel soort fun. Bedankt en tot een andere keer. Ja, wie het nog zwier, wat voest toe? Nou, voor mij eigenlijk wel taai. Ik hier echt verwachten dat ik helemaal stikken in zo. Ik bedoel, hallo, 42 kilometer, we hebben het oer. Maar ik heb een hele sterke vrouw naast me, Nicole Adema, die hier nergens les van. Dus ik denk, ja, dan denk ik net natuurlijk. Nee, dan is die net kennen, Weet ik wie net kennen. Nee. Wat is die nou het meeste bibelen van al die beelden? Ja, het is meer een gevoel, denk ik, van dat je dan dat het eigenlijk in je dwarp wordt van je gevoel. De organisatie zei op een gegeven moment van, we hebben water nodig, want het is echt heel warm. Mensen moeten goed drinken en dan hups, je er al je mensen onderwijs, kleer maar water. Als je naar het huis komt op een gegeven moment, heb ik gewoon ombellen bij mensen en blijkt dat ik die mensen dan maar ken, want ik heb bij hun zoon ooit in de klas zitten en dan. Ja, dan is het al heel dichtbij en is iedereen op dat moment alleen nog maar de slachtondergang en om je er terug in te scoren of om die dag gezellig mooi te zien. Ja, dat gevoel bleef dan bij. Ja, toen had ik nog even contact met de organisatie. Hoe zorgen die waarom? Nou, die zei ik van machtig natuurlijk had je een oproep doen en dan werd er massaal op reageerd, maar dat wetter. Zij zei ik van, we moeten wel zien hoe we dat er nou toch maar raad, want dan werd het echt heel druk. Maar ze begon het er al heel moeizaam, want er was een bak vol wetter van. De organisatie niet toen dwan. Moesten zij nog oplossen, maar rierplaten en zo. Dat ging toen wel goed, maar dat zwaar wel van een heel stuk vertraging. Maar bij de finish kwamen er volle meer mensen als wat ze dachten. En dan ja, raad wordt ik net grutter, dat centrum wordt ik net grutter. Dus ze hebben wel zo van, ja, daar maar we het hebben om toch te zien dat we de finish, net dat raad dus net bij finishplak wijzen, maar boeten het warp te dwan. Ja. Dat we het nou op praat. Dus misschien toch wel wat verhorings Ja. Ja, nou had een heel soort mensen mij, die 15.000. Elsenien had zijn eigen verhaal. Zei ik Susanne, wat wie haar verhaal? Ja, Susanne Fix van Drachten, die hebben wij voor de slachtik opzocht. Zij die mooi om yield in te halen van het Fonds Psychische Gezondheid. En dat hij alles maar eigen situatie te krijgen. En doet we haar opzochten, toen vertelt zij ik van wat er maar onder de hand is. En ja, ik kan het misschien het beste zelf even vertellen. Ja, laten we even zien. Ik heb PTSS. En ja, dat houdt in dat ik wat gauw eens nachtmerries heb of herbelevingen. Of ja, heel onveilig viel of onmachtig. En, dat brengt soms wel een enorme chaos in mijn holle. En ik kan gewoon mijn holle weer wat leeg rennen. En ik ren dan soms gewoon lekker lang totdat het weer wat rustiger is. Ze had hem uiteren, hè? Ze had hem uiteren, ja. En dat vind ik echt fantastisch. En dat wie voor haar natuurlijk net alleen nog een hele fysieke uitdaging, maar ik best wel een mentale. Want ik is die vaststellen, maar de ding die zij mooi maken het in haar verliezen, dat best wel spannend is tussen al die meisjes en ik. Maar zie je iets van, als ik yield inzamelen wil van dat fonds, €100 het trouwens binnenhellen, maar ik mezelf kwetsbaar en iepen opstellen, vond ze heel moeilijk. Maar het ze wel dienen en ik haar het weer opzocht en dan vertelt ze mij wat dat uiteindelijk maar haar dienen het. Dat ik is ben heel benieuwd hoe het mij gaat. Ja. Ik vind het wel bijzonder, omdat het voor mezelf symbolisch wel een doel hier. En ik moest wel wat me inhouden om net wat erin te litten. Ja, wie het een emotioneel moment? Ja, een beetje wel, maar dan voor mezelf. Want Wes ziet die overwinning voor die in, krijg. Een evenement over psychische gezondheid en dat je meer kennen dan had je er maar in geloven. Bist je veroren als persoon door de slachten? Ja, ik ben volle iepen ervan en volle meer zelfvertrouwen. Ik geloof eigenlijk nou meer in dat als het iets was, dat ik kerst. Ja, mooi om haar te zien. Ja. Prachtig. Nou had Elsenien eigenlijk een heel mooi verhaal. We gaan een oproep die op Facebook. Had daar nog dingen uithellen?
Ja, heel soort reacties. Vooral dat mensen het een hele gezellige dag voelen, dat ze het warm voelen en zwier. Ik pak er even een periode. Esther de Bruin Waaier zei van, ik heb al mijn zoon van 10 roen. Ben grutskop, nou zoek ik wijze. Jelly van Erkelen zei van, het wie mijn vierde, maar wel een van mijn zwisten. Want mijn grootste fan, mijn huid, is die net meer aan de kant van de dik. Dus zij vonden dat echt heel erg pittig. Dat ben ik verhaal die je natuurlijk jaren. Johanna Atsma zei van, we hebben machtige dagen en daarna ben je nog lekker op stap best. Nou, dat hier ik net meer opreden. En wat me vooral bijblun is, dat is Jitske de Vries, want die ben ik onderwijs ik wil tjinkaam. Zij roenen maar haar huid. Haar huid die hem jeder al roen, maar haar broer Renze, maar die is intussen gestoord, dus die kon net meer mij rennen. En dan krijgt zo'n dag natuurlijk wel een extra dimension, extra laag. En dan denk ik, ja, dat biedt dan ik op zo'n dag. Daar praat je dan ook met elkaar en daar wordt het heel bijzonder van eigenlijk. Ja. Hamvraag, dus dit hier bij mij? 2018, dan is de volgende editie. Er wordt nog hoe naar. Ja, ik had wel die gaten. Nou, mooi dat je nog even vertellen, Woes. Dank u wel.